Ja, goedemorgen, broeders en zusters, vrienden en bezoekers in ons midden. Mogen de Heer ons leiden, helpen nu als wij een klein gedeelte van zijn woord gaan openen samen. Het Mattheüs evangelie, hoofdstuk 15. Ik wil verder gaan in die reeks die eigenlijk 10 jaar geleden begonnen is. En 1 of 2 keer onderbroken, dus we gaan, zo de Heer het wil, nog een aantal hoofdstukken bekijken in dit evangelie. Laat ons dan met een vraag beginnen. Hoe kunnen wij de wereld een betere plaats maken? Dat is een vraag die verschillende mensen stellen. En vele mensen zouden een bijdrage willen leveren. En vele mensen zullen ook een antwoord op die vraag voorstellen. Sommigen zullen zeggen bijvoorbeeld dat beter onderwijs het antwoord is. Nu, nog anderen zullen zeggen, ja, betere gezondheidszorg. Dat zal de wereld verbeteren. Nog anderen zeggen dat, ja, betere opvoeding van kinderen het antwoord is. Nog anderen zullen voorstanders zijn van het stichten van een groot bedrijf, zoals Apple of Alphabet of Amazon, Microsoft of Facebook, beter gezegd, om goede doelen te steunen. Dat zal een voorstel. Nu, al die voorstellen, moet ik zeggen, ze hebben hun waarde. Ze hebben hun waarde. Beter onderwijs, dat is een meerwaarde voor een land. Beter gezondheidszorg uiteraard, dat is ook een meerwaarde voor een land. Dat is een zegen. Maar uiteindelijk, al die voorstellen zullen tekort komen. En de reden daarvoor is, zij pakken het grootste probleem van de mens niet aan. En wat is dat dan? Wat is het grootste probleem van de mens? Wel, ik weet, jaren geleden was ik bij de kapper. Het was in Eeklo, toen Ariette en ik daar woonden. En het was een goede kapper. Trouwens, 4 keer kampioen van België geweest was hij, maar ja, dat is bijzaak. Ik denk Ariette wilde zeker dat ik naar een goede kapper ging. Maar ik begon te praten met een man, dus daar waren we in de kapsalon. En hij had het over, de godsdienst, dat is het grote probleem in de wereld. Dat moet uit de wereld. Alle religies zijn corrupt, je weet het. Nou, ik probeerde hem, zo goed als ik hem wijs te maken, ja, maar dat is enkel een gedeelte van de wereld. Nu, ik weet eigenlijk, alle mensen zijn religieuze wezens ten diepste. Ja, dat is wel waar. Maar wat hij bedoelde was de religieuze instellingen, zeg maar. En ik probeerde hem wijs te maken, het is het kwaad. De zonde, dat is het echte probleem. Nu zijn anderen die ook dezelfde fout maken. Ze isoleren enkel een gedeelte van de wereld. En als dat weg en als die mensen weg zijn, is alles in orde. Sommigen geven bijvoorbeeld de schuld aan de moslims. Doe alle moslims weg in de wereld? Nee. Wat zien we nu in onze wereld? Een wereld van, ja, zonde, oneenigheid, geweld, corruptie, onrechtvaardigheid. Doe al de moslims weg, heb je hetzelfde van de rest van de mensen. Feministen zeggen, of de radicalen alles in, doe al de mannen weg. Je hebt hetzelfde antwoord. Je gaat hetzelfde hebben. Nog een wereld van corruptie, zonde, onrechtvaardigheid. Anderen zeggen, het ligt aan al de politici. Doe hen allemaal weg. Dan is alles opgelost. Wel, ik geef zelf de antwoord. Maar dan de rest, ja, nog steeds een wereld van corruptie en onrechtvaardigheden. De zonde, dat is het probleem. Dat is het probleem. Dat is het wat de mens scheidt van God de schepper. En dat heeft
gevolgen voor de mens zelf, voor de samenleving, voor gezinnen, voor de wereld in zijn totaliteit. En ik kan niet te veel nu over de zonde zeggen, maar de Bijbel is absoluut duidelijk over. Absoluut duidelijk over. Nu, denk aan één ding wat je een absoluut gruwel vindt. Maakt niet uit wat u denkt en u hoeft het niet luid op te gaan roepen. Je denkt aan iemand die een andere persoon een trauma bezorgt of misbruik, verkrachting, pedofilie, noem maar op, geweld. Het kan van alles zijn. Dan kan je ook zeggen, iemand die regelmatig in een Bijbel leest, zal verdriet hebben van al die dingen, zal het erg vinden, vreselijk vinden, jawel, maar verrast. Denk het niet. Je wordt niet verrast. Waarom? De Bijbel is open en eerlijk over de toestand van de mens, hoe ver hij gevallen is vanaf Genesis 3 in de zonde. Dat is iets gruwelijks. En al die oplossingen die ik net noemde, om een betere wereld te maken, ze spelen een rol. Beter onderwijs, betere gezondheidszorg. Grote bedrijven kunnen goede doelen steunen, ze kunnen een bepaalde impact hebben, jawel. Maar ze gaan de zonde niet aanpakken. En daar zullen ze altijd tekort komen. En geen enkel mens, geen enkel instantie of organisatie is in staat om de zonde aan te pakken. De VN kunnen het niet, de Verenigde Naties. NGO's kunnen dat niet. Non-governmental organisaties, weet je, die organisaties, Artsen zonder Grenzen, de WHO enzovoort, zij kunnen het ook niet. De NAVO kan het niet. De EU, de Europese Unie, kan het niet. Ze zijn niet sterk genoeg om dat probleem op te lossen. En die organisaties, ze kunnen goede werk doen hier en daar, dat ontken ik niet. Maar ze gaan nooit het echte probleem oplossen. Dus wat is dan het antwoord? De Bijbel is het evangelie. Jezus Christus is het antwoord, de blijde boodschap over hem. Het evangelie is een boodschap over verzoening tussen God en mensen. En ook tussen mensen. Mensen die tot geloof komen, zijn verzoend met God. En in feite komen ze dan in contact met mensen die ze anders niet zouden ontmoeten. U heeft misschien die ervaring gehad. Misschien in onze kerk. Zijn broeders en zusters, u zou anders hen nooit gekend hebben. U was nooit in contact met hen gekomen. Was u niet tot geloof gekomen. De evangelie brengt allerlei soorten, verschillende soorten mensen samen. Het evangelie, het verandert mensen van binnenuit, het verandert gezinnen, het verandert samenlevingen, het verandert culturen. Maar natuurlijk, er is weerstand tegen deze boodschap. Er is tegenwerking tegen deze boodschap. Er is haat tegen deze boodschap. Ook in de religieuze wereld. En zelfs jammer genoeg soms binnen de evangelische wereld. Het woord van God moet vaak strijden tegen de ideeën van mensen, de filosofieën van mensen, de ideologieën van mensen. En dat merken wij niet enkel in de geschiedenis, maar ook in de samenleving, in de wereld. Het woord van God tegen de leringen van mensen. Nu, de titel van de boodschap van morgen is het woord van God en leringen van mensen. Het woord van God en leringen van mensen. Nu, ik moet benadrukken, die twee dingen moeten niet altijd per se tegen elkaar zijn. Het woord van God en leringen van mensen
Ze kunnen met elkaar verzoend worden. En nou, ik wil gewoon vanuit Mattheüs 15 en ik wil de eerste 9 versen bekijken. 1 tot en met 20, die versen horen bij elkaar. Het gaat om de ware reinheid. Wat is dat? Maar ik wil enkel de eerste 9 versen nemen. Nu hier lezen we dat enige Farizeeën, schriftgeleerden en Farizeeën uit Jeruzalem kwamen om bij Jezus een vraag te stellen. Nu een reis van 120 kilometer, dat maakt niet veel indruk op ons. Oh, dat is gewoon een rit naar ergens in Oost-Vlaanderen, misschien naar Aalst of Gerardsbergen, 120 kilometer. Maar in die tijd, met de middelen die ze hadden voor vervoer, dat was wel een lange reis, kunnen we stellen. We weten niet of ze enkel en alleen opzettelijk naar Gennesaret was het, waar Jezus en zijn discipelen waren. Of die mensen echt opzettelijk vanuit Jeruzalem gekomen waren, enkel om Jezus te ondervragen. Maar ze wilden het doen, dat is duidelijk. En de antwoorden op hun vragen worden pas later gegeven, vanaf vers 10. Maar eerst wilde Jezus een aantal dingen duidelijk maken. In verband met dit onderwerp, het woord van God en leringen van mensen. Waarover gaat het woord van God? Nu, het eerste wat Jezus hier duidelijk wil maken aan deze schriftgeleerden Farizeeën, het gaat niet om uiterlijkheden. Het gaat niet om uiterlijkheden. Deze schriftgeleerden en Farizeeën, ja, wie waren dat? De schriftgeleerden, dat was een groep binnen de Joodse beweging. Het was ontstaan in de tijd van, wanneer was het? Rondom de tijd van de ballingschap. De mensen die deskundigen waren in de wet. Iemand zoals Ezra bijvoorbeeld, we hebben hem vorige keer in de Bijbelstudieserie behandeld, was een schriftgeleerde. De Farizeeën, dat was een groepering, waarschijnlijk de opvolgers van een andere groep, de Hadashim. Zij worden beschouwd als de toegewijden of de heiligen. Dat klinkt bekend misschien. Maar de Farizeeën waren waarschijnlijk uit die groepering ontstaan, ook rondom de tijd van de ballingschap. Dus mensen, 2 groeperingen hier, ze kwamen naar Jezus, ze hadden een lange reis gemaakt voor die tijd. Nu, je zou dus kunnen denken dat ze iets heel belangrijks wilden vragen. En ik twijfel niet daaraan, voor hen was het ook heel belangrijk. Zij zelf dachten dat ze goed bezig waren. Maar wat zegt Jezus over hen? We moeten een klein beetje verder gaan, tot vers 7. Ja, wat noemt hij hen daar? Herkelaars. Oh, Jezus was niet zo positief over hen. En Jezus maakt het hier duidelijk, ik kom op dit punt terug, ze waren niet goed bezig, ook dachten ze dat van wel. Wat wilden deze mensen, deze schriftgeleerden en Farizeeën? Wel, ze hadden een klacht tegen de discipelen van Jezus. En ze wilden een vraag stellen. Het was niet dat de discipelen van Jezus beschuldigd worden dat ze geldgierig waren. Er is geen klacht dat ze onrechtvaardig waren, of liefdeloos, of oneerlijk, of iets innerlijk. Het was niet dat zij een gedeelte van de wet van God gebroken hadden. Wat was het dan wel? Wat was de klacht van deze mensen, deze schriftgeleerden en Farizeeën? Wel, zij zeiden tot Jezus, en ze stelden het in de vorm van een vraag, vers 2 hier, waarom overtreden uw discipelen de overlevering van de ouden? Ja, ik zei eigenlijk de rest van het vers ook. Want zij wassen hun handen niet als zij brood gaan eten. Dus dat was de vraag, de klacht tegen de discipelen van de Heer.
Nu, handen wassen hier, het ging niet om de hygiëne. We weten dat dat aspect heel belangrijk is. Hopelijk wassen we allemaal onze handen voordat we gaan eten. Dat is gewoon een punt van hygiëne. Maar het ging hier om ritueel wassen. Er was een regel in de tradities van de overleveringen dat iedereen de handen moesten wassen voordat zij aan een maaltijd begonnen. Anders waren ze ceremoniële onrein. Maar de geest daarachter, de geest van deze leidinggevende, dat was echt toxisch. Echt toxisch. Een beetje historische achtergrond. De tradities en de overlevering van de Joden zijn in hoge snelheid gekomen in de tijd van de ballingschap. Er was een bezorgdheid, een juiste bezorgdheid zeggen. Het volk weg van hun eigen land, tempel vernietigd. Wat zou gebeuren met Gods woord, hoe mensen zich gedragen en hoe mensen tegenover de Heere denken. Het was een juiste bezorgdheid. Dus vanaf die periode zijn de Joden begonnen met een aantal uitleggen, overleveringen samen te stellen. Regels, als je wilt. Die worden meer en meer en meer verzameld over de tijd. Nu 200 na Christus, dus nog niet gebeurd in de tijd van deze tekst, 200 na Christus dachten de Joden, we moeten dat allemaal samen in een boek stellen. Dat kennen we vandaag als de Talmud, het boek van de overlevering, de tradities onder de Joden. Ik heb geweten, de rabbi de naam van de rabbi die dat samengesteld heeft, maar ik ben even zijn naam kwijt. Maar hij deed dat rondom 200 na Christus. Maar dit was een van die leveringen, een regel, zeg maar. Het was niet per se te vinden in Gods woord, dat iedereen de handen per se moest wassen, voordat ze gingen eten. Er zijn bepaalde reinigingswetten in het Oude Testament, in het woord van God, dat wel, maar het was een regel. En het probleem was, die regels gingen om uiterlijke dingen, heel vaak. En die regels, die tradities, die uiterlijkheden waren belangrijker voor hen geworden dan het woord van God zelf. En daaraan lag het probleem. Het is niet voor niets. Jezus geeft geen antwoord op hun vraag. Hij had iets belangrijker om te zeggen. Jullie zijn verkeerd bezig. Kom straks terug daarop. Dus Jezus geeft hier geen antwoord direct. Later legt hij het uit aan de massa en aan zijn discipelen. Maar er zit ook hier een les. Wij weten, kijken naar verschillende secten. Nou, ik ben geen expert, geen deskundige in al de secten en wat ze leren, maar ik ben vrijwel zeker in de praktijk. Je gaat naar een secte, ze zullen een of andere overlevering hebben. En over tijd, die dingen worden eigenlijk belangrijker dan de Bijbel zelf. Denk aan de Jehovah's getuigen. In de praktijk. We hebben verschillende ex-Jehovah's getuigen gehad in onze kerk. Eigenlijk strikt genomen zijn we allemaal Jehovah's getuigen. We getuigen van hem. Als de Heer, maar dat is bijzaak. Maar die naam gebruiken ze van de wachttoren, noem ik hem hier beter nu. Nou, wat gaat gebeuren in de praktijk? Ze beginnen misschien met de Bijbel. Maar over tijd, tijdschriften en hun literatuur, dat iedere week, denk ik, wordt geproduceerd vanuit Manhattan, New York, een hoofdkantoor, denk ik. Dat gaat een belangrijkere plaats innemen dan de Bijbel. Nu, ik ben vast en zeker, je zou hetzelfde vinden in de praktijk bij de Mormonen, hun boek van Mormon.
Ze zouden zeggen, heel nadrukkelijk, ja, we geloven de Bijbel, wij aanvaarden dat. Maar wat hebben ze naast de Bijbel gelegd? Een boek van Mormon. Van de visies van Joseph Smith. 17 vrouwen had hij en 56 kinderen. Dat is blijkbaar geen probleem voor de Mormonen, maar dat is een andere zaak, ja. Dat zal meer prominentie hebben. Neem de zevende-daagse Adventisten. Nu, ik denk, ja, dat is een interessante geval. Ik noem dat een secte. Maar in feite, ze zijn waarschijnlijk die secte die het allerdichtste bij de Bijbel is van al de secten die er zijn, waarschijnlijk. Dus ik geloof best, er zijn heel wat mensen bij de zevende-daagse Adventist echt bekeerd. Kennen de Heere. Maar wat zou je daar vinden? Ik denk een paar ex-zevende-daagse Adventisten zullen me straks corrigeren als... Nou, is het niet zo dat de schriften, de literatuur van hun stichter, zeker Ellen White, dat die meer prominentie innemen dan de Bijbel, overtreedt. Maar er zijn voorbeelden genoeg uit verschillende religies, en dat kan in onze evangelische wereld kruipen ook. We zetten dingen onbewust misschien naast de Bijbel, en die dingen worden belangrijker dan Gods woord zelf. Dat was het probleem hier. En als het gaat om uiterlijkheden, zijn we verkeerd bezig. Verkeerd bezig. Wat wij dragen. Welke kledij bedoel ik. Het is belangrijk, speelt een rol, maar het is niet alles. Nu, ik heb dit ook verteld in het verleden en gezegd, ja, ik probeer 1-2 keer in de week te gaan zwemmen. Nou, stel voor, ik ging naar het zwembad, in mijn kostuum nu. Laat mijn zak in de kledijkamer, loop in het water en gauw in het water binnenspringen. Ja, iemand zou me aanroepen, hey, meneer. Dan heb ik tijd om in het water te springen, ja. Maar dan pakken ze mij uit en brengen ze mij naar de psychiatrie. Oké. Maar weet je, andersom, stel voor. Ja, het zeker niet. Maar stel voor als ik kom hier op de preekstoel preken in mijn zwembroek. Ja. Nou, eigenlijk strikt genomen, niets verkeerd mee. Maar past dat? Eigenlijk niet, hè. Het is een extreem voorbeeld om een punt te maken. Kledij, ja, het is belangrijk, speelt een rol, maar het mag niet het punt zijn waardoor wij iemand gaan evalueren of oordelen. De kledij die iemand draagt, de vorm van gebed. Nou, de vorm, dingen zoals hoe wij het doen. We mogen op onze knieën gaan bidden. Wij mogen recht staan bidden. We mogen zittend bidden. Maar dat mag nooit de maatstaven zijn van wat de essentie van gebed echt is. Ik heb het ook verteld, denk ik, soms, als ik de dienst moet leiden. Er zijn momenten waarop ik mijn gebeden volledig uitgeschreven heb en ik lees die gewoon voor. Ik weet niet of jullie dat merken, het verschil. Soms doe ik dat gewoon spontaan. En het maakt niet uit, het mag niet de maatstaven zijn. Dat is niet de essentie van gebed. De essentie van gebed is het uitstoten van het hart naar God. De vorm van gebed. Dat mag niet een middel zijn om een ander te oordelen. Dat is iets uiterlijks. Bijbelvertalingen. Er is iets daarover te zeggen. Belangrijk punt. Maar we mogen niemand oordelen op basis van welke Bijbel die gaat lezen. Ja? Er zijn verschillende soorten Bijbels met een andere doelpubliek. Dat moeten wij ook zeggen. Sommige zijn iets letterlijker in de vertaling, anderen wat vrijer of losser. Dat mag ook geen maatstaven zijn.
Deze schriftgeleerden en Farizeeën, ze waren bezig met uiterlijkheden. Uiterlijkheden. Wassen van de handen. Nu voor hygiëne belangrijk, maar ceremoniële. Wel, Jezus zegt het zelf. Dat eten met ongewassen hand, dat maakt je ceremoniële niet onrein. Dat legt hij verder uit en dat is voor een andere keer. Maar laat ons de geest van Romeinen 14 vers 7 overnemen. Paulus schreef daar, want het koninkrijk van God bestaat niet uit eten en drinken, uiterlijke dingen, maar uit gerechtigheid en vrede en blijdschap in de Heilige Geest, innerlijke dingen. Het gaat dus niet om uiterlijkheden. Nu, mijn tweede punt is, het gaat ook om een zuivere boodschap. Vers 3 tot en met 6 lezen we hier, Jezus beantwoordt hun vraag met een vraag. Hij antwoordde en zei tegen hen, waarom overtreedt u ook het gebod van God door uw overlevering? Het gebod van God, het woord van God, dat moet primeren, dat moet in de eerste plaats staan. Nu, Jezus citeert hier de schriften zelf. Hij citeert Exodus 20, vers 12, de 10 geboden. Eer uw vader en uw moeder. Hier in vers 4 citeert hij dat. Hij citeert ook Exodus 21, vers 17. Wie vader of moeder vervloekt, moet zeker sterven. Wat hij niet citeert, de overleveringen. Hij zegt niets over de regels, dingen die doorgegeven zijn. En ja, pas op, niet alle overleveringen zijn verkeerd. Niet alle tradities zijn verkeerd. Maar het vraagt een beetje wijsheid. Ze kunnen gemakkelijk in de weg komen van de essentie. Het probleem bij de schriftgeleerden en de Farizeeën, ze maakten inderdaad misbruik van die overleveringen. En soms opzettelijk om het woord van God te omzeilen en excuus te maken. Nu, Jezus zegt dat zij op deze manier het woord van God krachteloos gemaakt hadden. Ja? En het punt hier is, het is altijd gevaarlijk om dingen aan de Bijbel toe te voegen. Er zijn zelfs waarschuwingen daarin in de boeken Deuteronomium, ook in de openbaring. Nou, als iemand de vrijmoedigheid neemt om dingen toe te voegen aan de Bijbel, wat gaat gebeuren over tijd? Die persoon die zelf de toevoegingen gedaan heeft, uit hoogmoed of uit trots, de verzoeking is enorm voor hem of haar om meer prominentie te geven aan zijn of haar eigen toevoegingen dan aan het woord van God zelf. Dat is altijd een enorme verzoeking. Dus Jezus hier wil duidelijk maken. Er moet prominentie zijn aan Gods woord. Laat ons verantwoordelijk omgaan met Gods woord. Erkennen voor wat Hij is, het woord van God. Ingegeven door de Heilige Geest, letterlijk uitgeademd. 2 Timotheüs 3 vers 16. God heeft zijn woord uitgeblazen. De Heilige Geest is dus de goddelijke uiter van de schrift, natuurlijk in samenwerking met de Vader en Zoon. Een vraag om hulp, erkennen dat we hulp nodig hebben om Gods woord te begrijpen. Psalm 119 vers 18, dat is, wat is daar niet voor niets, open mijn ogen, Heere, dat ik de wonderen van uw wet mag aanschouwen. We nemen Gods woord, we nemen de Bijbel, we willen dat in zijn totaliteit aanvaarden. Natuurlijk, er zijn andere valkuilen, we moeten voor opletten. We mogen moeilijke gedeeltes van de Bijbel niet gaan negeren. Dat is een ganse Bijbelstudie waard op zich. Moeilijke gedeeltes, maar weet je, het is altijd een enorme grote verzoeking lievelingsbijbelgedeeltes of gemakkelijk bijbelgedeeltes de prominentie te geven.
de rest een beetje laten liggen of niet veel daarover zeggen. Het kan gebeuren in de prediking, las een heel interessante artikel een aantal maanden terug. Dat is de man die het schreef was zelf een predikant. Hij zei, het is interessant, bepaalde onderwerpen zijn populair, onder wat gepreekt, en bepaalde onderwerpen worden een beetje gewoon aan de kant gelaten. Typisch voorbeeld, rechtvaardiging en heiliging. Twee heel belangrijk Bijbelse onderwerpen. Rechtvaardiging, kortom gezegd, het gaat om wat Jezus voor ons gedaan heeft. Heeft ons verlost van onze zonden, heeft ons vrijgesproken. Wij doen absoluut niets in rechtvaardiging. Het is iets dat Jezus voor ons gedaan heeft. Maar nadat iemand tot geloof komt, die zich bekeert, dan begint een relatie met de Heer. Heiliging, dat is iets dat, ja, de Heilige Geest bewerkt dat in ons, maar het vraagt ook onze samenwerking. De oproep tot een heilig leven. Wat wil ik hier zeggen? Rechtvaardiging is veel populairder dan heiliging. Spreekt een beetje voor zich. Rechtvaardiging, oh, dat is gemakkelijk, dat is prachtig, fantastisch, en het is zo inderdaad. Maar de heilige, oh ja, wij moeten niets doen. Niet om onze hemel te verdienen, maar zo gaat dat. Gods wet, Gods liefde. Wel ja, spreekt voor zich, denk ik. Gods liefde is veel populairder dan Gods wet. Toch zijn ze alle twee heel belangrijk. Nu, ik zou andere voorbeelden kunnen geven, maar we mogen moeilijke Bijbelgedeeltes nooit gaan negeren. Er zijn leerstellingen in de Bijbel, ze staan daar en sommigen zwart op wit. En ze zijn niet populair, maar ze zijn daar. God heeft het gezegd. Zo is dat. Er is nog een andere valkuil. We mogen geen andere uitleg geven dan dat wat God gezegd heeft. Ik gebruik soms het woord inlegkunde hier. In de prediking, een gedeelte van mijn taak is om een uitleg te geven. Uithalen van die tekst wat daar staat, wat het betekent, wat is de toepassing, ook voor nu in onze tijd, in de ene. Dat is een gedeelte van, en dat te brengen, met hart en ziel liefsten, tot de eer en glorie van de Heer en hopelijk tot opbouw van de luisteraars. Maar het is absoluut niet mijn taak om dingen te gaan insteken die niet daar staan. Dingen te zeggen die gewoon niet daar staan. Je kunt de Bijbel openen, dat wil niet zeggen dat je Bijbels bent. Je kunt een bepaalde Bijbeltekst lezen als predikant. Ik zou een Bijbeltekst kunnen openen en als ik begin over iets anders te praten dan wat in die tekst, dan ben ik bezig met inlegkunde. Haal ik af van de tekst, ik geef een boodschap dan door wat niet in die tekst staat. Het kan zijn dat het waar is, maar het is niet de waarheid van die tekst. Dus het moet een zuivere boodschap zijn. De Heere Jezus, hij wilde dat hier duidelijk maken in de versen 3 tot en met 6. Dan mijn laatste punt. Het gaat om een nieuw hart. Een logische conclusie, denk ik. Het gaat niet om uiterlijkheden, dat is het eerste punt. Het moet om een zuivere boodschap zijn, een zuivere woord. Het gaat om een nieuw hart. Wat de Heere verlangt van mensen is een nieuw hart. Als u in de hemel wilt komen, of zeg ik zelf liever op de nieuwe aarde, het eeuwige leven hebben, u heeft een nieuwe hart nodig. Nu, het hart, absoluut letterlijk, is een spier. Het pompt bloed rond ons systeem. Ongeveer hier, denk ik. Klopt nog, hopelijk. Ja.
Maar meestal in de Bijbel wordt het woord hart figuurlijk gebruikt. Het is niet vaak dat wij lezen nou iemand die een hartstilstand kreeg. Ja, Nabal, de man van Abigail, dat is één uitzondering. Maar meestal lezen wij het woord hart in de Bijbel. Het gaat om iets anders. Het hart in de Bijbel, dat is het centrum van de mens. Of de drijfkracht, de motor. Het gaat niet om de gevoelens of de emoties. Er zijn moderne uitdrukkingen die we vaak kunnen horen in films, documentaires zelfs, of interviews, wat dan ook. Uitdrukkingen zoals volg je hart of luister naar je hart. En wat die mensen bedoelen, hun gevoelens. En gevoelens, dat is iets anders. Dat is een andere gedeelte van de mens. Ja. Ik heb ook in het verleden gezegd van de preekstoel. Je geloof kan één voet te hoog of 1 voet te laag. Dat vraagt een beetje uitleg. Een voet, een uitwoord voor 30 centimeter. Hè. Dus als je geloof enkel intellectueel is met je hoofd, het hoofd is belangrijk. Alles zit hier. Dus een voet te hoog. Er zijn ook mensen die reageren op hun buikgevoelens, hun indrukken, hun boeiingen. Oh ja, dan is een voet te laag. Ja. Die soorten mensen zijn vaak up en down. 1 dag in de wolken, volgende dag in de kolken. Ja. Up, down. Dus het kan te hoog zijn of het kan te laag zijn, maar het moet in je hart zitten, in het centrum van je wezen. De klacht van de Heere Jezus tegenover deze schriftgeleerden en Farizeeën was dat de woorden die Jesaja schreef, zo lang voordien, 750 jaar voordat Christus op aarde was. Jesaja 29 vers 13 en ik lees hier vers 7, Jezus citeert. Terecht heeft Jesaja over u geprofeteerd toen hij zei, dit volk nadert tot mij met hun mond en eert mij met de lippen, maar hun hart houdt zich ver bij mij vandaan. Wat hebben we nodig om een christen te worden? Een nieuw hart. Als we tot geloof gekomen zijn, welke offer moeten wij brengen? Een berouwvolle en gebroken hart. Wat is de ware besnedenis in de Bijbel? De besnedenis van het hart. Wat is echte gehoorzaamheid? De gehoorzaamheid die echt uit het hart komt. Wat is een reddend geloof? Geloof met uw hart. Waar moet Christus wonen? In uw hart, in het centrum van uw wezen. Maar laat ons vanmorgen ons hart op de proef stellen. Op een eerlijke en oprechte manier. Zonder vrees om de moeilijke vragen te stellen. Waar sta ik vanmorgen? Waar staat u? Wat is in uw hart? Heeft u de Heere lief? Of zijn uw gedachten ergens anders? Is iets anders, wat dan ook? Is dat belangrijker? Nou, als iets anders belangrijker is, zeg ik dit met eerbied. Als we straks weer gaan zingen of bidden, wel, zing niet. Als het niet echt uit het hart komt, als u dat niet echt wilt. Het is beter om uw tijd te gewoon lees de woorden, denk daarover na. De Heer, hij wil geen aanbidding ontvangen als het niet uit het hart is. Zwijgen bij het gezang, ik zeg dat met eerbied. Maar toets je hart. Als het niet uit je hart komt, doe het niet. En niet luid op bidden als het niet uit je hart komt.
Wel, ik zal afronden met een heel bekend vers uit de psalmen. Psalm 19, vers 15. Laat de woorden van mijn mond en de overdenking van mijn hart welgevallig zijn voor uw aangezicht, Heere, mijn rots en mijn verlosser. Amen.